green. Inserting Enemy armor. dropping into the AO. You're going to be okay. Rage, kort je lucht. Oh. Nee, ik vond het niet. Switching mags. Hey, we zijn al veel te ver voor mij om te krijgen. Ik vang zomaar mijn airlift. Oh, hier is moeilijkheid. Hey! Inserting armor. For a second, I trained. Ja, dat is die zo van ja vullen. Changing mags. Wat oor wat nou net daar. Weet ek nie. Hy gaan nou weer Ja, dit. man.